ze nou daar weer amper ingevangen mee word. Wat gebeurt er mee word? Lijkt me net zaken, denk maar net zo bang houden. Kom je vaak weggooien. Ik heb nog als een keer zo iedereen gezien. Maar man weet niet meer wie zijn team niet meer wil. Ja, hij is heel erg goed. Iemand kan een team wie is hoe ze heel op. Hij kan ook een team wie is mee wil. Dan komen ze tussen elkaar, zei. Kom, dan gooi je stokje, zei wat ik een kruis maak. Kom, probeer. Ik kan schoon braden, dat is die manier belonen. Het voelt zoals iemand achtervolgt ons. Iemand even bij jullie. Zieke man. Saya bisa ya? Hah? Ya kan saya bisa stok van de raas, zei. Die. Ja. Wat doet je van ons, zei? Ik is hier om jullie te beschermen. Van wat, hè? Gaan we ons beschermen? Speelde zij. Zij, speelde. En nu zou ik nog mee doen. Wat is doen, zeg? Hoi, wat de hel? Maar wat doe je nou? Wat nou witchcraft is die, jong? Die is die witchcraft. Die kracht komt van God af. Wie is die man? Wat is uw naam, zei? Kalmeer. Ik is hier om jullie zeer te maken. Mijn naam is Michael. Ik is de engel van God. Heeft hij nog eens een engel? En wat is er nog eens een engel? Hoe is je engel met een zo? Dit is niet mijn rechte lichaam, Dini. Ik gebruik niet hier die persoon zijn lichaam. Zo ja, zoals demons. We gaan in mensen lichamen aan. Ons is glad niet zoals demons. Ons fight demons. Oh, is dat zo? Nu kom achtervolgt die ons, hè? Ik weet wie jullie is en wat jullie doen. Ik weet jullie jacht demons. Ik weet alles. Wat nou, hè? Ik is niet hier om jullie te beschermen. Hé, wat kan hem zelf beschermen, zei. En wat doen ze ons is bang? Of is je bang voor een demon, niet? Guys. Ik weet jullie zijn bang, hè? Dat is iets ernstig op pad, wat jullie niet kan handelen. Oh, zoals wat? Dat is een reden om God mee afgestuurd aarde toe. Wat is dat wat ons kan handelen? Lucifer is op pad aarde toe. Waar Lucifer? Wat doet die duivel? Ja, Lucifer, en hij is op pad. En jullie twee weer zal hem niet kan stoppen. Hij is niet zoals die demontjes die op de aarde nie. Hij is 1000 keer sterker. Ja. Ja, dat is al wat ik wil verzekeren voor jullie. Maar ik zal in contact wees met jullie. Maar ik moet nog gaan. Wat de hel, my bro? Wat moet ik dan hier gekomen, jong?
Ja. Waar is ik dan nou, jong? Ik was mijn laatste nog. Ik denk, hij bij Birdie op je jaart. Hoe kom ik dan in een sloot, jong? Hij pillenwiers. Hij pillen zoel sterkers. Dan wil ik via pillen vat. Of ik een snaakse droom gehad. Het is nogal een engel, jong. Snaaks, jong. Zo. Ik is jammer voor het, maar ik heb hier die lichaam nodig. Maar ja, wat zie je, wat gaan we nou maken als we zo'n komen, bro? Nee, ik maak een pakje noedels hier niet gewoon. Ja, maar ze eten ook bij noedels die is daar, joh. Dat is maar net in die microwave druk en klaar eet, moest je. Nog niet lang wachten voor die water om te... Ja, is het, zij is eigenlijk klein om kost te maken, maar zij moest, joh. Hou je mee, bro? Is maar nog uit. Yo, is die man duidelijk mee, bro? Nee, mijn bro is maat, dan lijkt die broers op het tokkie, man, of iets. Nee, heel erg mee, bro. Finally. Ja, het zit ook maar lang gevat, jong. Het zit dus al 10 jaar terug beloofd al, ze gaan eens op aarde krijgen. Hoe kom maar nou is? Relax. Julle tyd is nou eers. Oh, dat is hoe aarde lijkt. Is 'n baie mooi plekkie, né? Nou kom besluit zij wanneer onze tijd is, ja? Ik wacht al nou al duizenden jaren om hier op aarde te komen. Hallo. Sy behoort hier op die aarde nie. Sy moet bly wees hier op die aarde. Jou plek is in die hel, meneer. Dis waar jy behoort. Sy moet bly wees vir die geleentheid wat ek jou gee. Je moet niet die mannen iets beloven en dan doen ze het niet, zij. Zeg, wat ik jou eet tijd, zij, man. Sy moet kyk hoe sy praat saam met my. Sy vergeet sy kyk is die prins van die hel. En sy ook iets om te sê. Ik is net blij, ik is hier op die aarde. Goed so. Ons te missen. Ik weet jy is naby my. Wees jouself. Michael, van alle mensen op aarde kies ik die persoon zullen gaan. Nog steeds het dom zoals altijd. Die gaan kom oor van die piano. Dink jy God sal dit toelaat? Kom Michael, maak die saak wat. Die gaan die aarde jou maak. Dit sal nooit gebeur terwyl ek hier is. En dan sê Michael, jou persoon hier.